Ik wil minister Mirjam Sterk van harte welkom heten in de oudste wijk van Bonaire. Volgende jaar vieren we 500 jaar bestaan van Rincon. Maar wat is een wijk zonder mens? Rincon is de geboorteplaats van onze cultuur. En cultuur betekent niet alleen hoe we feesten, wat we drinken, hoe we dansen. Maar cultuur betekent hoe we met elkaar omgaan. En juist daarom een ontmoetingsplek. Een plek waar mensen bij elkaar kunnen komen. Een plek waar ouders rustig kunnen zitten praten of zelfs een potje domino spelen. Waar de kinderen van de tuin de speeltuin kunnen genieten. Waar mensen komen, komen ook nieuwe ideeën. Waar mensen samenkomen, vloeit passie. Daarom roep ik de hele wijk van Rincon en ook hele Bonaire om deze park goed te gebruiken. Laat het niet leeg staan. Pastoor zei al, het is al een keertje begonnen en geëindigd in de Mondi. Dat willen we niet. We willen dat iedereen, ook uit de andere wijken, deze plek komen gebruiken. We willen een plek waar kinderen veilig kunnen spelen. Dus we vragen ook aan de buurt hier om een oogje in de zeil te houden. Trek aan de bel wanneer het fout gaat. Maar meer dan alles, genieten ervan. En help ons, zoals Terence al zei, help ons om het mooi te houden. Help ons om het schoon te houden. A mim também quer agradecer tudo que está aí presente para o momento aqui.